maken. Broodje. Lekker een stokbroodje met spiezen gaan we maken. Met ook weer varkenshaas. En we maken spiezen met kipdijvlee. Dan gaan we spiezen maken en dan gaan we ook brood gebruiken. We gaan daar een barra bij gebruiken. Barra is een brood. Het is gemaakt van Spaans deeg. Het is een kenmerk met een hele dunne korst. Dus een dunne, knapperige korst. En heel luchtig deeg. En ik heb ze voor deze keer niet in de oven gedaan. Maar kijk eens. Hier heb ik ze opgedaan. Ze gaan hier gebakken worden. Ik draai ze nu heel even op. En ik denk dat ze ongeveer dezelfde tijd nodig hebben als in de oven. Ja, ik ben aan het met mijn varkenshaas aan het snijden. Wat gaan we doen? Varkenshaas gaan we ongemarineerd doen we ze aan de spies. Dan gaan we er bacon omheen wikkelen. Ik doe met de kip ook. En dan gaan we ze later even afstrijken met een bloedhok. En dan gaan ze lekker tussen de baan. Wat is een bloedhok? Een bloedhok is een lak. Ja, wat met een rookslaag eraan. Ja. En daar geef je juist hier een specifieke barbecue smaak van. Echt lekker. Is dat suikerin? Ja, karamelliseerde suikerin. Ja. Zo, nou wacht even snijden. Ik zie je zo weer. Ik heb de spiezen klaar. Ik heb hier de varkenshaas. Ik heb hier de kipspiezen. Ik heb omhoog gedaan met een stukje gewoon varkenshaas. Een stukje varkenshaas met bacon eromheen. Lekker voor de smaak en voor de vettigheid wat er allemaal mooi omheen loopt. We gaan de spiezen er nu in hangen. Zo. En dan kan hij draaien. En dan past hij weer. Dan gaan we alleen in de tussentijd even kijken. Goed met de broodjes. De barbecue staan. En kijk. Die worden heel mooi. Heel even nog. Niks een minuutje. We zijn klaar. Zo. We zijn nu al half gaar ongeveer. Gaan ze afstrijken met een bloedhok. Dit is zo lekker. Dit is magnifiek. Dit maakt het helemaal af. Echt een heerlijke smaak aan. Lekker rooksmaak. Natuurlijk heb je ook wel een rooksmaak van de barbecue. Maar met deze saus, de bloedhok, daar zit inderdaad wat Ernst net ook al zei. Er zit een suikertje in, dat karamelliseert. En met die rooksmaak erbij. Gewoon magnifiek. Magnifiek. Nou, in de tussentijd op de achtergrond ga ik de broodjes even afhalen. Ik heb het even omgekaart. Je ziet. Prachtig mooi broodje. Mooi knapperig, zoals jullie horen. Wat je altijd kan horen als een broodje gaar is. Erop tikken, als een mooie honk klinkt. Broodje helemaal mooi gaar. Mooi, belangrijk variant. Beetje warm. Dan gaan we ze even op zijn kop neerleggen. Dat ze even uit kunnen wasemen. Een paar minuutjes. Als ze uitgewasemd zijn, dan kunnen we ze doorsnijden. Dan kan Gert de spies helemaal afmaken. Ja, spies moet even geduld nog een beetje doorgaan dan. Dat duurt nog een minuutje of 4-5. Zo, dan gaan we de broodjes even opensnijden. We gaan twee varianten maken. Ik heb twee barra's van 125 gram. Dat is de bruine variant. En dit is de witte variant. En dan hebben we nog een witte variant van 260 gram. Hier gaan we helemaal niks op doen. Deze houden we helemaal natuurlijk te groot.
mijn variant, daar gaan we nog even het een en ander mee doen. Ik ga er wat roomo pesto op smeren. Niet te veel. En dan sluit het maar aan één kant. Alleen aan de onderkant. Dan gaat er een klein beetje romana slaan af. Dan doen we er wat rucola, een klein beetje op, een paar gesneden komkommetjes. Je zal nu zien, we gaan er geen kleur op doen, we gaan er geen rode dingen op doen, omdat dat eigenlijk qua smaak dat niet zo heel lekker is. We doen er een klein beetje pijnmopit op. Sterke smaak van de rucola. Een beetje honing. En als laatste, Gert, hoe heet die ook alweer? Die portel. En daar gaat een heel klein beetje op, want die is vrij pittig. Aan jou de eer. Ik ben er helemaal klaar voor. Aan jou de eer. Om het. Oké, we beginnen met de kip. Wat is de grote? Kijk eens. Zou ik hem hier hebben? Kijk eens. Alsjeblieft. Zo. Ik was er niet helemaal op, dus ik heb het sowieso. Hoor het even. Ik hoor hem gewoon sissig, hè? Ja, dat is best warm, hoor. En dan doen we weer de kip op. Ja. Ik zal hem even een keertje doorsnijden, dat jullie kunnen zien hoe het eruit ziet. En ik hou ze voor de gein gewoon eens even zo omhoog. Kijk eens hoe mooi, ook hoe mooi de kip eruit ziet.